never. Een gedicht uit de la. Hey, ladies and gentlemen. Are you ready to rumble? Oké. Dan gaan we ervoor. Enfin, ik zal eens beginnen met een kalenderrijmpje. Eentje uit mijn kalender van Colruyt uit het jaar 2016. Namelijk de maand december. Ja, en jullie zien daar een jongetje van Afrikaanse afkomst dat een mandarijntje aan het eten is. Moriaantje, zwart als roet, at zijn mandarijntjes graag lekker zoet. Oh ja, en nu moeten jullie me niet betichten van racisme. Want Moriaantje zo zwart als roet, dat heb ik niet zelf verzonnen. Nee, dat was een heel bekend liedje in mijn kleutertijd. Ja, in de kleuterschool zongen we dat echt regelmatig. Hoe ging dat liedje ook alweer? Wacht even hoor. Oh ja. Moriaantje zo zwart als roet, ging eens wandelen zonder hoed. En de zon scheen op zijn bolletje, daarom droeg hij een parasolletje. Oké, tijd voor een gedicht uit de la. Namelijk eentje uit, jawel mensen, een kunst zonder besef. Alrighty, een gedicht uit de oude doos. Heilig. De muren om mijn kreupele gemoed slonken ziender ogen, toen de bakstenen spontaan verschoten in blonde weelden. Mijn hart neeg als een dakloze excellentie en ik haar bij volle verstand heilig verklaarde. Oh ja, en om nog even terug te komen op dat geklap in mijn handen, weet je wat ik vandaag eens ga proberen? 3 keer in mijn handen klappen. Ja, wie weet wat er dan gebeurt. Dat was eng. En dat allemaal in mijn eigen woonkamer. Ik ga vanavond echt niet goed slapen. Oh.